Hey jongens, welkom bij een nieuwe Chill React. En we zitten nou op een nieuwe locatie. Ja, oh. Vinden jullie dit nou hartstikke mooi? Let in de comments. Of jou even een Tomke, alvast. Ik film me helemaal de koning hier. Ik vind het lekker zitten op de bank, hè? Wat ons? Waar is mijn kroon? Die prijs net. Oh. We gaan jullie reageren op objecten die misschien taten binnen, misschien net. Dus wij moeten raden. Wij gaan raden. Is het cake of is het geen cake? Of is het geen cake? Hebben we de zin in? Ik heb er zin in. Oh, ja. Oké, let's go! Let's go. Ja, en dan... Ja. Ja. Een krok. Wauw. Is dit real thing or is het de cake? Wc-papier. Wc-papier. Nou, ik denk dat het de cake is trouwens. Nou, het lijkt het heel echt. Ja, ik denk dat het de cake is. Denkst? Ja. Zoekje. Tjusje. Ja, het moet wel. Het is een cake! Ja! Oké, wat denk je? Dus shippen. Ik denk dat dit echt chip is. Ja? Guess voor de echt shippen? Ik heb voor echt chippen. Ja! Oké, Kristal. is deze echt? Nee, Nee. dus dit is tritsie, jongen. Dus dit is geen cake. Denkst? Het zit wel een tritsie. Oké, we gaan voor geen cake. Ja! Oh, Dit is een cake. dat is cake? Dit is cake. Ja? Oh, je zit eronder. Zit in het hoekje. Oh! Yeah, cake! Oké, wat denkst? Nee, dit kan geen cake wezen. Dit kan geen cake wezen. Geen cake? Wat is het? Nee, wacht, cheesecake. Ja, ze verklappen het al op het ding. Ja, Nee! Het is cake. Oh, Oh. jammer. Wat de? Wat vind je dat? Wie was dat hoor? Het is geen cake. Ik heb met twee banaan in deze. Nou, hij is Het is al. een cake, Ja. zie maar, in het hoekje. Oedersje. Wat Cake. stom. Wauw. Ja. Nee. Ja, dit is te snel. De ba- Dit wordt niet een cake. Pizza. Oh, fuck. Oh, Oh, eeuw. cake. Oh, dat is een beetje vies uit. Bah. Wat? Oh. Ja, dit is Dit is gewoon echt als cake. cake. Also cake, hè? Een Dit is geen mondkapje. cake. Ja. Als je dit is cake, zie maar. Denkst? Ja, zie maar. Ja, dit is cake. Dit is cake. Zie maar. Yeah! Ja. Ze ziet het wel heel Wat echt een uit. moeite. Hoe dan? Ik weet het niet. Dit is geen cake. Ja! Het is Geen cake. Cohen. Oh ja! Geen cake. Oh ja! Komt hij nog letten bij How die did you vrouw? do? Dan komt hij letten bij die vrouw. Zo van, is cake? Nee, Nee. beste, ik wil maar die mes op. Surprise. Wat voor de mooiste cake? Die ene wie ik heel verbaasd door. Die chippen. Die chippen, ja. Dit wie echt heel goed maken. Hoe had je die meestal dit? Dat is zo'n bakkerijopleiding, was cake Jan, jouw is cake. Jouw is cake. In de vorm van Chill. uw gezichten. Ook dat ik echt... Nou jongens, dit weer weer een nice chill react. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Wat vind je hem trouwens van de setting? Ik vind hem heel leuk. Ik zou zeggen jongens, jou alsjeblieft een likeie, abonneer en dan zien we je in de nieuwe video. Jongens, Doei!